confetti. Ja, ik denk dat Jeskenel aan. Het zou echt nog gewoon hier nog confetti in. Mout wordt het. In het LVK is hij deelnummer 37. Dat is allemaal niet meer belangrijk. Het stemmen is toch al gedaan. We hebben gewoon nog weer een prachtig clipje laten zien. En het clipje van deze hier, dat komt uit Oersbeek. Misschien ken je ze wel. Het is Rempetemp. De mannen van Vergeet niet te leven. Heren, een klassieker. Wie komt je er dit jaar overheen? Moeilijk, zou ik maar zeggen. Door het anders te doen. Ja. Kans gaat anders te doen. Ja. En wordt het ook echt de insteek van oké, we hebben dat Vergeet niet te leven, dat hebben we gehad. Een collega van mij gaat het zelfs op de arm laten tatoeëren. We gaan hetzelfde heeft geen zin, we gaan het anders doen. Wie heb je het aangepakt? Ja, in eerste instantie denk ze van, we moeten het met corona doen. En toen dachten we, dat moeten we niet doen. En ja, toen kwam op een gegeven moment die kreet van, laat me huren. En het is wel goed bevallen om liedjes te maken met een gitaarsound, zeg maar. Dus dat hebben we er wel in gehouden. Ja, en op een gegeven moment in de zomer in de tuin, zo elk jaar. In de zomer? Een liedje. Het wordt een warme zomer, hè? Wordt het tijdens de hittegolf? Het wordt een heel warm, ja. En Julie Droegaag is bij me geweest in de tuin. En we hebben samen die tekst gemaakt en de muziek daarna erbij gemaakt. Of andersom gelukkig. En ja, dan is het nummer klaar. Dat gaat niet op in de oven. Er gewoon weken overheen. Maar ja, vertel me. Ja, ik bedoel, er zitten natuurlijk een paar knipogen natuurlijk wel nog Vergeet niet te leven in het liedje. Hè. Dus dat waar. Hè. Ja, en deze is zanger Jan van Keppen, hè? Ja. Ja, dat weet je al nog niet. Dus, Oh, sorry Jan, als ik het gaat dit jaar niet door. Nee, maar het is natuurlijk wel, het wordt wel een hele aparte gimmick voor zo'n dorpsfiguur. Want dat is Jan van Keppen natuurlijk, is café-eigenaar. Om hem op te vuren in het liedje met een regel. Je hebt niet gezegd van, nou, dat gaan we nog een keer doen, maar dat wordt toen leuk. dat wordt eenmalig. En dat wordt geweldig en waanzinnig. En om dat met Jan samen te doen, dat wordt echt... Ja, wat we samen hebben metgemaakt het afgelopen seizoen, dat wordt prachtig. Maar inderdaad, wat Roger zei, het wordt eenmalig. En ja, de wil ze inderdaad toch net weer gaan anders doen. Ja. We gaan naar het clipje kijken van het liedje, clipje wat je zelf hebt gemaakt. Wat is het idee achter de clip? Ja, dat is eigenlijk wel een verlengstuk van Vergeet niet te leven met dezelfde acteurs. Pim en Dante. En een bandje wat zit te spelen op het plein. Coronaproof, ja. Zullen we er ergens gaan kijken? Zullen we nog een keer naar dat liedje gaan luisteren ook? De stemmen zijn al geteld van die voorronde waar erin zit. Maar dat wil niet zeggen dat we niet kunnen genieten van de clip. We gaan kijken naar Rempetemp uit Oersbeek en Laat mich huren.